Snorkelen was die week ervoor, heb je ook goed onthouden. Duiken en vandaag hebben we wedstrijdzwemmen. Voordat je denkt, dit is een mooi alternatief voor die zwemlessen, even een waskoging. Maar ouders, let op alsjeblieft, dit is geen vervanger voor het schoolzwemmen. Dat is duidelijk. Maar de band komen op een bottelijke wijze in de kunde met wetter. Maar 5 lessen worden alle aspecten van het wetter behandelen. Wat wij doen in deze 5 lessen is dat wij kinderen een stukje een handreiking geven voor het bewegen in het water. Gericht op deels zelfredzaamheid, maar daarnaast hebben we ook ruimte ingeruimd voor het kennismaken met de verschillende watersporten. En de band vindt het prachtig. Voor de meesten van deze groep geldt dat ze al een diploma hebben, maar 5 nog net. Ik vind het wel leuk. Het is ook helpzaam. Vind ik wel, ja. Waarom? Nou, gewoon, dan leer je meer zwemmen en dan leer je waterpolo en al deze soort dingen. Dat vind ik gewoon goed, denk ik, ja. Je hebt geen diploma, hè? Nee, ik heb geen diploma, nee. Je leert er ook wel veel van, ook heb ik geen zwemdiploma. Maar je hebt wel een zwemdiploma. Gelukkig wel. Squaljuf Nelly is ik tegen positief. Ik zei Sjoch dat de zwemdiploma's heel iets minder helle worden. Ja, op de Leeuwarden Montessori school, daar komen natuurlijk leerlingen vanuit heel Ljouwert. Maar er komen ook een prottenband vanuit de Vrijheidsweek en uit een Orenwieken. En we zien wel steeds meer dat er meer band komen die net zwemmen kennen. Of leren zwemmen op een lettere leeftijd. Geen alternatief voor de zwemles dus, maar zou dat net weer gewoon invierd worden moeten dan? Ja, voor mij wel, maar ja, ik denk net dat ze naar mij luisteren. Het is inderdaad doodzonde dat er geen schoolzwemmen meer is. En eigenlijk iedereen in Nederland zou eigenlijk een zwemdiploma moeten hebben. En ja, helaas constateren we steeds vaker dat dat niet het geval is. De lessen binnen nou nog een pilot met 2 squalen. BV Sport zou graag met alle squalen uit Ljouwert dit aanvallen. Maar goed, we moeten kijken of het een en ander financieel mogelijk is. En diploma is net. De eind van de les is structureel feest in de golven.